jaren geleden, dat kan ik me nog goed herinneren, want toen hebben we wel 2 andere afleveringen opgenomen hier in Movert. En toen stonden we hier ook voor de deur, maar toen horen ze niet toe. Of ze deden niet op, dat kan natuurlijk ook. En ook toen waren we hier al beneden naar de Romona's. Is grappig. Goedemiddag. Goedemiddag. Hallo. Ziet geen meneer Romona? In volle naad. In volle naad. We zien ooit al eens een keer bij jou aan de deur geweest. Dat joh. Ja, serieus. Dat heb ik. Heb je alles gehuurd? willen vertellen, joh. Kijk, en dat is al jaren geleden. Ja, ja. Ja, dat is al even her. Ja. En toen hebben we verderop in de dorp hebben we alsnog toegeslagen. Oh ja? Ja, bij het dorpswinkeltje geloof ik. Oh, en dat was goed gelukt. Dat was goed gelukt. Oh, ja. Maar we zien nog altijd beneden naar het verhaal achter het bord. Kom maar binnen als je interesse hebt. Ah, dus om achter het verhaal te komen, moeten we binnenkomen? Ja, dat vertelt zich iets al lastig. Ja? Nou. Dat is toch wel mooi, nou wat nou. Nou, ugh. Ja, allee dan. Komt u wel. Ja. Een goedemiddag. Goedemiddag, kom binnen. Er komt Geert hoor. Je ziet mevrouw Romona. Nou. Ja, dat Ja, gaat hier gezet. Daar is een stoel. als geen nou goed zitten, dan blijven we staan. Ah, zo. Weet je zelf wilt? Och, verrek. Ja, Dat ken ik. ja, dat kent ze, ja. Dat is meneer Labamba. Meneer Labamba, ja. Goh, wat... Oh, nee. Wat zal- leuk. Dan zal ik die dat drank laten huren zodat ik dat vergeet. Dit is leuk. En dan hebben we eigenlijk het beleid dat we in dit programma niks met bekende Limburgers doen. Maar ja, indirect. Ja, maar bekend. We zijn in 91 gestopt. En dat laat ik nog horen, omdat ben ik met Ron samen. Vader en zoon. Vader en zoon. En dat zien de Romona's. Nee. Nee? Och jongens. Dit zijn de Romona's. Dit is echt geweldig. Oh, kijk nou. Ja, in 1979 opgenomen bij ons 24-jarige storm. Fantastisch. Och, kijk nou toch. Ja, en dus als je de Romona's moet boeken, dan moesten ze bij Jo Roemen zien. Ja. Ja. En dan was het ergste. We zijn in 1964 getrouwd. En er was in een nieuwe buurt, die was nog een aanbouw. Ja. En er was geen telefoon. Daar hebben we 3 jaar op moeten wachten voordat we telefoon hadden. En hier aan de overkant, dan moesten die lui soms 5 keer op een avond op die bel duwen, telefoon. En dan, Dus dan belden ze hier tegenover, belden ze terug. ja. Gelukkig Ik als moet je ze- al vragen van wie ging dat dan met postdoeven of zo, maar dat als- ging dan met de overburen. Als ze zo'n lui hups. Ziet geen mevrouw Sophie? Jawel. Ja, maar heeft die het proficiat met uw 81ste Oh. verjaardag? Dat was gisteren. Word je gisteren 81? Ja, moest Proficiat! ze net zeggen. Oh, sorry. Maken we er 80 van.
1954 tot 1979. Wie lang... Oh, kijk, ja, dat mag je natuurlijk, kijk. Dat is dan einde... Kijk, dat is dan einde pot na, hè. Geweldig. Dus nou gaat je de... Nou gaan we de Ramona's huren. Ja, dat was het verschil. Hij zo er net langs. Ja. Dat ligt aan de ogen. Nou kunnen we het. Nou ja. Oh. En nu moet ik hem omzetten, ja. Oh, dan moet net... Oh. De hulk. Ja, daar... Toen had hij net de baard in de keel, volgens mij. Had ik nu een bril op? Oh. Kan ik helpen? Ja. Wat? Wacht, zullen we even... Dan wisselen we even. Of op 33 toeren kan zitten. Ah, hey. Ja. Zo. En dan komt hem door rechts op de zakken. En 33 toeren, is dat de middelste stand of de... Ja, daarvoor dan. Wacht. Hé, dus wat dat toch even doen? Ja, hallo, ik heb mijn... Oh, Ja, oh. god, mijn jaar. Oh. Oh, ik hoor het niet samen. Nou is hij goed, hè? Ja. Då ställ in min öke en huske så blöj. Då blöj Wat was Is dit een stamcafé? Nee, dit is het Ajarsnoes. Het Ajarsnoes. Wat ze juist ook gehoord heeft. Wat ik juist met Ron zong. då släpp ik min jeugd en någon Wie heeft de tekst geschreven? En een oude mond voor te laten. Ja, det kan ik niet vergeten. nou, gehoord. Ja, gehuurd. De jaren heb gekend. Is het nou... Ja, Mag ik Jo zeggen of is het Ja. meneer Roemen? wanneer is dat? Dus de kleine Ronnie, die kreeg de muziek met de paplepel ingegoten Ja. vroeger. Letterlijk. En van wie heb jij het geleerd? Geleerd. Dat is ook een prachtig verhaal. Ik heb de accordeon leren spelen. De oudste broer van mij, daar had zich een gitaar gekocht. Ja. En dan komt het toch niet op de weg. En toen kocht hij zich zo'n kleine accordeon heen. En wanneer hij naar het werk was, dan fietste hij. Dat is er de short op. Stiekem. Ja, stiekem, want hij mocht dat niet weten. Hij mocht dat niet aankomen. Oh, daar mocht je niet aankomen. Nee, dat was al wie ouders te horen, maar dat was goed. Ja. Toen had ik het overwegen, want beter kon als hij zelf. Dat vond Aga niet leuk, denk ik. En is dat zoiets goed gegaan, dat we maar muziek gemaakt en immer weer. En daar heb ik eigenlijk, ja, wat zei de grootste fout gemaakt. Muzikaal gezien heb ik een grote fout gemaakt. Ik was, als hij zelf, goed vingervlug. Ja. Ik was echt een goede accordeonist. En ik had een leraar, dat was de latere muziekhandel Piet Papenhoedek. Daar had ik met dit nummer, dat staat daar, de Machoufrères Polka. Nou, het hoogste aantal punten met gewonnen. En toen kreeg ik mijn brood zoiets in het cupje. Oh, dat moest een trommelen. Dat moest met me kunnen trommelen. En ja, wie dat vroeger was, ik kost maar 5 liedjes, maar ik moest die toch overal spelen. Hier op de eindschuur en door, bij Louis in de kamer. En als je er dan 5 gehad had, begoest je dan weer opnieuw? Eerlijk gezegd weet ik dat niet, maar ik noem dat nog maar 4. Maar het ging zich maar erom. Toen was mijn interesse in die studieboeken voor accordeon, voor de muziek,
die was weg, want ik wil straatlied te spelen, wat de lui kostte. Ja. En zo zijn eigenlijk later de Ramona's ontstaan. Dus in feite speelden we al wel een paar jaar, maar in 1954 gewoon echt de naam gemaakt. En even voor de duidelijkheid, de Ramona's, dat was Jo Roeme en Pierre Roemen. Pierre Roeme. En daar heb ik de eerste 11 jaar met gedaan. En toen was Terder Meurgaan, dat was de oudste broer. En dat had de jongste broer van de Geuren genomen. En daar hadden we dus 40 jaar met volgebracht. Dan moet je de voornaam van de jongere broer ook nog even- Martin. Martin.